Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Jullie hebben mij een bijzondere gast aan de tafel. Ik ken hem als voorzitter van een van de leukste festivals van Friesland, Oerrock. Sietse Boonstra. En het aardige is dat hij zijn dagelijkse leven hij mij een loodsmeetapparaat oerel opdoekt om te zien dat er ergens iets te lood is. Doet dat nog Sietse of net? Jazeker, ik ben 8 jaar samen met mijn compagnon een bedrijf begonnen in Greens, een ingenieursbureau. En dat doe ik nog steeds, ja. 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 Mooi is de best. Welkom. Dank u wel. Hoe is het? Ja, heel best. Heel best. Alles in de macht, dus wat dat betreft, ik heb geen stress. Oerrock komt er voor, het is Steve uitverkocht. Hemelveert. Het is nog een tijdje. Ben het de weekend dat de tonnen wel meer druk haast? Of is dat echt per dagen de voorpas? Nee, in principe valt het nou al slag aan, want alles moet nou klaarstaan, alles moet regelen wijzen. Ja, en mijn taak meer voornamelijk dus vergunningen regelen, dat soort dingen. En ja, als dat nou al hier nog maar, dan is het natuurlijk 4 te laat, dus dat is al hier al regelen. Dus ik ben nog wel op het lopende ding, maar het is net zo dat het heel smoor druk is. Het gaat, ten opzichte van vroeger, kan ik zeggen van toen weer echt een heel kwarte heftige periode, maar nu is het meer uitspreid door het hele IR, zeg maar. Ja, je bent er eigenlijk het hele jaar mee bezig. Ja, hoor, klopt. hè? Klopt, ja. Wanneer ga je meestal de eerste vergadering weg? Nou, dat gaat gewoon continu het hele jaar terug. Ja. De eerste evaluatie van Oerrock is gewoon meestal 2-3 weken nadat dat Oerrock West is. Ja, en dan gaat het gewoon constant terug. Ja. Waar al die verschillende commissies werk ik biennale betrokken ben. En dan is best voor de vergaderingen, voor de dingdienstregeling, maar ja. Is het nog steeds liefhebberij? Hobby, als het ware? Ja, zeker. Ze beleeft het ook nog steeds? Absoluut, ja. Het is leuk, het is natuurlijk wel hobby, het is wel een beetje, het is een beetje gerut worden, zeg maar, voor een hobby. Het is een beetje de clown, hè? Het is net meer gewoon even een feest aan deel zetten en de mensen weer oproemen. Nee, het is meer dan dat. Maar ja, ik heb niet voldoening. Gewoon het feit van dat is mijn heel grote groep mensen dit val ik ook krijgen. Sinds toch wel eens dwarken. En dat is mij eigenlijk het hele dwarp dit draagt steeds maar. En dat iedereen had de neus dezelfde kant op. Iedereen wil de val ook krijgen. Maar als daarbij betrokken is, is het hartstikke leuk. Dus dat viel zeker als hobby. Ik weet uit eigen ervaring met het hele Woordrock Festival. Ik bedoel, die dagen van het festival zelf ben natuurlijk de belangrijkste. Want dan is het feest. Ja. Maar om het leuk te vinden, dat gaat door de vergaderingen. De tijd ervoor en de nij, hoe je met elkaar omgaat. Dat is het mooiste, ja. Hoe bewaakt die sfeer een beetje? Nou, daar zit het toch wel bovenop, ja. Want wij zijn er heel wat scherp op. Wij willen geen rangen en standen houden. Natuurlijk, wij hebben wel bestuur, wij regelen het wel. Maar wij willen net meer wezen dan hoor. Wij willen dat eigenlijk iedereen met hetzelfde gevoel erin zit. En wij willen ook dat mensen, als die in een hele zogenaamd belangrijke commissie zit, dat is wat belangrijk veel dan iemand die alleen nog maar achter de bar zit. Of iemand die een hele prutte sponsort, dat die belangrijker is dan iemand die een beetje sponsort. We gaan in lijn en dat bewaken we heel bot. En daar zit ik bovenop. En samen ik het roteert machine. Dus dat we de jongens al opbouwd, iedereen zit in de vrijwilligerstent mooi terugkoer, biertje drinken met elkaar. En niemand is meer dan hoor. En op die manier proberen ze de sfeer toch wel een beetje zo goed mogelijk te houden. En dat slaagt dat heel goed. Ja, wat we heel wijs en dat had net zoveel alleen met festivals kijken, maar we een groep mensen bij elkaar binnen en je organiseerde dingen vaak na jaren. Ja. Maar het uitzien dat het net een soort houtrot onderuit komt is een organisatie, ja, dat jaloezie. Juist. De ene wel meer dan de oren. De ene had een duur bestuursjekje hoor en de oren Dat die bedoel ik. En krijgt dat- nog een stempel, weet je wel? Nee, daar ben we heel scherp op. En ik denk dat we daar heel goed in slagen. Want het gaat eigenlijk nog al 24 keer het hartstikke best. Ja. En ik merk net dat ja, toen ik ben altijd wel op akkefietsjes, maar ik merk net dat oors werd dan dat vroeger weer. Ja. Nee, absoluut niet. Alleen, er ben volle meer mensen mee betrokken. En we hebben een vrijwilligerssysteem, werd alles vrijwilligers in stenen. En daar zitten ongeveer 1000 mensen, meer dan 1000 mensen daarin. Wij hebben uit Putten kennen. En van die database van 1000 mensen, daar broeken we dit jaar ongeveer zo'n 150 mensen van die echt komen te helpen dit jaar. Dus dat is best wel een hele opgave om het al op beeld te krijgen en dat soort dingen. En dat is denk ik een leuke uitdaging natuurlijk. Ja. Ja. Maar zo'n 150 is ongelooflijk. Hè? Ja, dat is echt ongelooflijk. Ja, zeker.
Ja, dat is echt bizar. De eerste uur dat ik binnenkwam, waren 120 mensen. Ja. En nou was het zo'n 150 mensen die alleen maar vrijwilligers binnen. Maar dat vind ik machtig mooi. De week van tevoren, dat is juist alle buskers van Putje bedroegen, die zien alle beroep daar op het terrein. En sommigen nemen 2-3 weken vrij. En dan ben misschien al naar timber en ben in principe concurrenten van elkaar. Maar dat merkt ze. Ze zitten mooi naast elkaar en ze ben misschien al naar timber en ze broeken elkaar spul. En ja, dat vind ik hartstikke leuk. Als ik dat zie, daar ben ik hartstikke blij van. Ken je al, ja? Ja, nou ja, van die zo'n 150 ken ik net al, ja, nee. Maar die zelf die de hele weekend komen te helpen en die in de opbouw betrokken mensen, die ken ik wel praktisch al. Ja, komt wel eens na je bent, nou, dan stel ik me in voor en dan weet ik weer. Ja. Maar ja, nou, net die zo'n 150 ken ik net al, ja. Komen ze al wel uit Oertrup of is het inmiddels wel wat breder uit de regio? Ik denk 80% die komt uit Oertrup of die had ooit in Oertrup wennen of die kent meestal uit Oertrup. En Drachten leidt natuurlijk ik vlakbij, daar kom ik wat meestal bij. En soms staat er iemand die bijvoorbeeld uit Jubbeke komt die het hartstikke leuk vindt. En een paar later is er bijvoorbeeld een hele groep uit Jubbeke die komt te helpen. Maar die vindt het dan hartstikke leuk. En, maar de harde kern komt nog steeds wel uit Oertrup. Maar ze komen ook wel via de vat bij, ja. Zij is de eerste keer 120 man, hè? Ja. Wat wie de line-up? Waar spelen er? De Big Band Boom Band. En bent u er ook. En nog ben ik in 14. Nog een. Maar dat weer op hetzelfde jongen dat die vuurwerk, of de medische ontploft die vuurwerkfabriek in Enschede. Ja, dat hier alles ook heel goed. We gaan van mij wel 50 posters maken op formaat A3. Dus wij dachten, nou, we hebben er helemaal klaar voor. Alle snackbaren hier vol plakt. Dus wij stonden mooi bij te wachten dat die meesten kwamen, maar er kwam niks. En omdat er kwam iets bij maar in. Ik zei, wat is er aan de hand? We hebben een zag rijden. Ik dacht, er komt niemand. Nee, ze zei, die fabriek in Enschede is ontploft. Ze vroeg toen is er geen telefoon, dus dat wist me eigenlijk net. En ja, toen kwam er dus niemand. Dus het eerste keer weer al direct viert. En toen had de kroegbaas nog zei, nou prima, dan kan je volgende hier weer ombetalen. Nou, toen had ze van, oké, nou maar we misschien of het in of het oren. Dus of het modder is dat er ook, of we klappen erin. En toen had ze oké, dan worden we landelijk bekende bands aan. En toen hebben we dus voor het eerst de dijk geboekt. Maar dat wie voert al een behoorlijke investering dus. Ja, we hadden hun management online. En we zijn dus in principe viert. En dat wie natuurlijk net leuke binnenkomen. Mooi binnenkomen. Ja, maar ik denk wel open vizier is het beste. En toen zijn hun blijkbaar hier wel vertrouwen in hoe we iets presenteren en dat soort dingen. Nou, dan mag je een manager betalen. Dan komen wij eerst gewoon op te treden en dan geef je dat het goed komt. En dan mag je een manager betalen. Dus in principe had de dijken een beetje het leven red toen. Omdat hij zei van, nou ja, betaal je maar achteraf. Dat gebeurt nou haast nooit meer. Of helemaal nooit. Maar toen wel, en dat kwam prettig goed uit. En toen begon het te rollen. Als een soort, een sneeuwbal die steeds meer groter en groter wordt. Want we groeien net elke keer heel bord, maar elke keer toch wel een beetje, zeg maar. Ja, nou, dit aankomen, die komt dat denk ik 50.000 mensen moet hele weekend, ja. Dus ja, dat is wel bijzonder, ja. Hoe vier kist nog? Nou, dit is wel zo'n beetje, ja. Ja. We zijn ten opzichte van verleden weer een beetje groeit, omdat we nou een speciale kidsmedia hebben, werd nog 6.000 mensen komen, dus dat is wel een plus. Maar het festival op zich, dat is nou, daar hebben we mij bereikt kennis, maar we binnen niet meer nodig. Qua financiën denk ik net, hè. We kennen nou alle mensen boeken die we willen. En dit is mooi en af voor u zo. Ja. Dus dat is iets van 12.000 mensen per jaar. Hey, nog even niet hoe de eerste keer. Wie dat voor doen? Een skip alleen of net? Nee, dat wie midden in het dorp aan het tellen op het evenemententerrein. Waar het dwarsfeest ook altijd is. Nou, dat bestaat nog niet meer, maar toen het dwarsfeest er nog weer, dat weer ik altijd. Maar ja, toen je grutter woonde, moest je het dwarbeluut als het ware. Toen moest het dwarbeluut, ja. Toen we eerst naar een oorplakje westen. Dat wil ik mij later hoe daar een instituut zou dat worden, maar dat is net trokken. Dat moesten we daar bij. En toen hadden we maar een plakje soort van vlakbij de naamlocatie. Dat zouden we zeker wisten dat er geen wenningen gebouwd worden zoeken. Zodat we in ieder geval zorgen dat de oudste dat de wenningen mooi groot weer. Maar dat we ik word tegen bij de dorp in. En dat is een mooie ideale locatie nou. Dus daar zitten we nou nog steeds. Ja. Dat betekent dat je net met je eigen meerapparatuur er zit. Hoest dus. Nou, in wezen, dat is wel mijn werk. Ja. En dat bij Orenfestivals gebeurt dat wel, zeg maar. Hè. Bij Oeral bijvoorbeeld, maar ik gloed meer. Bij de Sneekweek ga ik gloed meer ten westen. En dat soort evenementen. Maar bij Oren het zo heel gek wezen. Dat is zijn eigen. Dan weet ik niet zeker dat het net loert is. Nee, maar ik kan me wel voorstellen, dat is een fanatieke best. Jongens, let even op. Ja, zeker. Er komt wel klachten wat via het voort, maar uit de buurt nooit. En dan wisten dat ik wel bovenop. Hè. Dan ben je natuurlijk wel normen best wel voldaan was. Dan wist ik wel dat wij gewoon netjes aan de norm voldoen die daarvoor hielden. Ja. Het is zo heel gek wijzen dat als het mijn werk is, dat wij al je klachten rijden hoe geloos les. Dat zou ik net leuk vinden. Hoe bist je in dat werkroegel eigenlijk? Ja, dat weet ik eigenlijk. Ik wie op een gegeven moment werkeloos en toen stond er een advertentie voor een meetassistent zocht bij een ingenieursbureau. Ik denk dan, maar zo'n beetje wat landmeer, dat lijkt me wel leuk. Maar toen weer heel vaak gesprekken en toen dacht ik, verrek, dit gaat ook geloerd. Ik kan net zo goed lezen. Maar blijkbaar had ik me goed gesteld tijdens dat gesprek. Als ik me aannam in 2 jaar of 4 jaar of wie dat. Ja, nou doe ik het nog steeds. Ja. Dus ja, soms dan rent het zo.
Zonder dat je terug gaat. Ja. Keer van tevoren hier er nooit verder dat het überhaupt bestond. Nee, nou ja, ze worden wat een product klaagd en dan moet er metten worden. Ja, En dan- maar toen in die jaren net zo wordt, nee. Nee. Dat is vrij... ja, maar een PKB in baas werken. En toen 18 had ik samen met mijn compagnons, mijn collega's, zei, nou, we meer voor jezelf. Dan heb ik op die teeldeken doortrap en zei, nou, hier een kantoor in Grijns. En we hadden al 8 jaar smoor er ook, zeg maar, werken nog. Ja. Die we straks verder op praten. Eerst maar even over de muziek. Want we zetten nu daar met de Stones. Ja. Is dat een grote liefde? Nou ja, goed, dus hij weer een Stones fan. En dan wil je daarmee opvoeden natuurlijk. En dan op een gegeven moment dan jest thuis alleen maar dat. En op een gegeven moment is dat dus mooi. Dus ja, heel in het begin weer dat wat geheime centermuziek, maar dat is gelukkig wel hoe beter. Maar dit is wel heel bij mij. En ja, ik ben een enorme Stones fan. Ik ben een pikken naar concerten geweest. Ik vind de muziek altijd hartstikke leuk. Ja, en dit dan hebben we krijg dat Honky Tonk Woman. Ja, dat vind ik mijn all-time favorite nummer van alle nummers, alle tijden, zeg maar. Ja. Ja. Ben je naar die expositie West in Grijns? Ja, ben ik samen met mijn neef in de West, met Rick. Die is ik ben heel goed fan dus. En daar ben ik misschien bijna in de West. Dat vind ik hartstikke leuk om te zien. Ja, vond je het een mooie expositie? Ja, ik vond het leuk om te zien. Ja, ik bedoel, ik heb dus die nummers al gekend. Ik ga die van die boeken lezen en dan zus de gitaar hing. Het is, de gitaar is op dat nummer broek, dit is op dat nummer broek. Dat vind ik wel best wel leuk om te zien. Ja, vind ik wel interessant. Ja, het kan wel even dichtbij. Ik kan me zien hoor. Ja, De kleding, de instrumenten. ja, klein hier wat minder mij, maar dat kost ik ook zien. Ja, bepaalde videoclips kost ik zien. Dat ging ze daar en dat weer wel in mijn beleving wel al jaren echt, zeg maar. Ja. Ja, die hoeskamer has een nijbout natuurlijk, dat die natuurlijk wel heb. Maar voor de rest... Ja, wel dikke bende trouwens. Ja, dikke band. Ja, inderdaad. Ja. Bist je ooit een rock'n'roll West of net? Nee, helemaal niet. Bist je toch wel een beetje de keurige, Nee, ik ben de ideale schoonzoon wat dat betreft? Nou, dat weet ik net. Maar ik ga nooit op camers zijn in Grijns of dat soort dingen. En dat ik in een dikke band ben. Dat zou ik het fijn vinden trouwens. Nee. Ik had wel wat netjes om mezelf vinden. Ja, maar goed. De volgende die we draaien hier, nou ja, de Stones vind ik aardig. Ben nog steeds wel rock'n'roll. Opleeft iets. Ja, maar ze doen het nog steeds. Ja, Jimi Hendrix wie het helemaal. Ja. Die is helaas net heel oud worden. Daar geven we wat van draaien. The Wind Cries Mary. Muzikant. Zijn gitaarspel, wat spreekt deze Bordeaux in Jimi Hendrix. Ja, ik moest vroeger bij de buren moest ik oppassen. En mijn buurman Geert, die had een hele bak met alle platen. En nou, dat vond ik wel machtig om erop te passen. Hè. Van die oude Fleetwood Mac, muziek, en bij Peter Green en dat soort dingen. En op een gegeven moment pak ik dit zingen en zei, wow, dit is hartstikke mooi. En zo op een gegeven moment was Dirk maar besmet, dus daar had ik alles gehad van Jimi Hendrix wat er weer. Maar dit vind ik wel een hartstikke mooi nummer, ja. En dit jaar hebben we op Oerak toevallig een Jimi Hendrix tribute, hè, Randy Hansen. En dat vind ik ook wel leuk dat die komt. Ik hoop dat ik het een keer ga om te zien, want dat is echt een hele goeie. Die had ik dat nummer nog schouw van, die had de Jacksons zo vroeger, maar Mick Jagger had die State of Shock, weet je, dat staat wel een kerst van vroeger. Die had hij schouw. Okay. En die is no tribute van Jimi Hendrix en die komt op Muziek in Tent, dat vind ik best wel stoer. Die had samen met Michael Jackson dus nummers schouw. En die zit nou in het tentje wat te spelen. Ja, het is trouwens een enorm booming, hè? Die tribute bands. Ja. Terwijl Jim het al jaren door. Ja. En, maar het is gigantisch, hè? Iedereen programmeert die tribute bands hier worden. Hè? Ja, we zitten een beetje met die zaterdag is van... we moeten wel structuur inbrengen. Maar ja, en de tongen willen dus hoofddij. En de vrees dat we dan een gratis jongen hadden. Dat is ondertussen niet. Maar dat wie toen was. En ja, we moeten we al een Friese jongen proberen. Maar dat slag ik net zo bord. Er kwam met zoveel meesting op bouwen. En toen zie ik mij... Toen ziet die Rick Dijkstra, die bij de mensen. En ik zei, maar we een tribute jongen proberen. Dus dan kunnen we in principe eindeloos uitzieken wat we willen. Want dat is onbeperkt. Ja, dat houdt nooit weer op. Nou, dat slag ik ook goed. En er kwam steeds meer meesting op bouwen. En ik denk dat wij nog wel zo'n beetje... Dat is het tribute festival van Nederland binnen. Ja. Denk ik wel. We komen wel bij Horenfestivals in Eindhoven aan het Hogere Festival waar we dan bands uitzieken in. Maar daar komen voor jou toe meesting en bij ons komt dat daar weer tolven. Dus dat is best wel groot. En maar dat is mooi. Dat is gewoon echt een leuke bands uitzieken bij echte oude muziek van vroeger, zeg maar. Ja. Dus de echte Jimi Hendrix kunnen we net meer kraaien, maar de echte Stones kunnen we net betalen, wissel. Ja. Will the wind ever remember the names it has blown in the past? And with this crutch, its old age and its wisdom, it whispers, no, this will be the last. And the wind cries, Mary. Bloed fantastisch. The Wind Cries Mary, Jimi Hendrix. Dit op het listje van mijn gast van Joert, Sietse Boonstra. Ik ken hem als de voorzitter, als de regelneef van het festival Oerrock. Wat we plak vinden sil. Mijn onderbreking vanwege de COVID natuurlijk. Maar voor de rest, elke keer teruggroeien. Onder skippen leren in Oertrup.
ooit begonnen, maar 120 man, hartstikke verteld, op een oorde locatie eigenlijk. Ja, klopt. Daarvoor, ziet toen al in de muziek, gist naar concerten thuis? Ja, dat wel natuurlijk. Had zelf ooit wat bespelen qua instrumentarium? Nou, later wel, maar dat werd toch weer moeilijk bij. Dan had ik wat gitaarles van, dat vond ik wel leuk. En? Ja, dat vind ik wel leuk om te doen. Maar... Goed wat? Ja, een beetje wel. Maar ik ben geen Jimi Hendrix, zeg maar. Nee, zeker niet. Nog even erover weer. Nee, de kwaliteit is net voldoende om in een band te spelen, denk ik. Nee, maar daarvoor week, ik ging wel naar concerten daar, dat soort dingen. Vroeger, ik ben bij Jimbo West. En bij Strawelter speelde toen Pretty Friesland, had ik een pretty concert toen, vond ik hartstikke leuk. En bij de Stones natuurlijk geweest, Springsteen wel, dat soort dingen. Dus ja, ik kwam op die concerten, ja. Ja, wist hij in de eerste nog? West? De eerste grote concert wie van de Stones, dat wie in de Kuip, nou, zonder dat het dak erop zie, zeg maar. Dat wie van mijn jongetje 88 of zo die kant op, of 1990, dat vond ik hartstikke leuk, ja. Ja, dat is wel een belevenis dan, hè. Ja, vond ik mooi. Wie er in Drachten toe wat te doen of net? Nou, ja, dat doe naartoe, maar dat wie net dat hij bekende bands komen staat. Daar ben ik dan net heel. Nee, dus ben ik naar West. Als wat zien woest altijd reizigen. Dus. Ja, dat moest je, maar net heel vaak, ja, want het best van die jongen natuurlijk. Maar vooral als Santje in 18 bent, dan is dat samen de heel Nederland toch. Nee, en ik ben hier in die Tieten Frambus nog, hè? Ja, inderdaad, ja. Ja. Nee, maar ik ging vroeger gewoon naar Proemta in Zevenhuizen, dat is vlakbij huis, hè. En daar is er altijd. Op fiets of is een poekie? Nee, een Yamaha DT, hè? Ja, Dat is een Yamaha, man. ja, zeker. Ja, En dan voor de mensen die het meeste af, die denken we huizen door dat een brommers. een brommer, ja. Ja. Ja, wel een schakelbrommer. Dus ik vond het wel iets stoerder dan het boekje, als ik heel eerlijk ben. Ja, dat weet ik. Maar, Verhield er maar in. nee. En wij gingen altijd naar Proem. En daar is heel veel die feestweek. En dan kwam ik wel Herman Brood en de Golden Earring. En dat is de Nederlandse mensen van toen. En later nog. Ja, dat had ik wel zien. Dat vond ik hartstikke leuk. Ja. En toen, ja, we zien een beetje in de voetbalkantine. En zei van, het dwarsfeest net zo leuk en dat soort dingen. Dat zei ik, ja, dan krijg je kritiek op het dwarsfeest. Ja, dan mag of zelf in het dwarsfeest gaan, of maar zelf het organiseren. En toen had ze, nou, dan gaan we zelf het organiseren. Ja. En zij is eigenlijk een beetje gegroeid. Met eerst bij een faillissement tot gevolg. Ja. Ik vind dat wel een curieus verhaal wat dat op. Ja, dat is wel, ja. Hoe muziek sprutsen, wat staat er thuis op? Staat er thuis muziek op bij Heitemem? Ja, zeker. Juist, hij die van die hele dikke boxen die erin timmeren. En weer al het kanaal loert. Timmeren. Ja, die is mooi daarboven. Hier is het van die dikke boxen. En wat ik zeg, bij de Stones en Johnny Cash en de Beatles ik wel. En de Kings en ja, echt die muziek die er een seks dat we de buurt wel draaien. Een heel prutten, ja. En dan weer vooral Heid zijn hobby of net? Ja, is met me. Beide, ja. Als is met hem scherm, maar mensen die hier op laat en de muziekkanaal loert. En als ik iets kwalik dan stond een raam hier. En dan jij de muziek wel. Dus ja, dat is hartstikke leuk. Dan, ja, de rolster sta ik gewoon in, weet je wel. Ja. Wat voor squal had je die in? Ik ga eerst de LTS dingen in Drachten. En toen de NPS. Ja. En toen zoek ik maar via, maar ik hoefde toen aan het werken. Wat ik zei, toen ben ik in dit werk beland. Ja, want welke richting hier is op LTS en MTS? Ik ga eerst conceptief dingen. Maar dat vond ik net vol aan. Met die ballenbak en alles. Maar die moet je maar wat. En toen dacht ik, nou, dan Tom thema die. Maar ja, wie ik net zo handig in. Maar op een gegeven moment dan kom ik bij zo'n ingenieursbureau aan het werken. En dat handig me wel is wel. Dat vond ik wel leuk om te doen. En die berekening maatje, de rapporten schroeven, dat kom je al helemaal handig gauw. En ik vond het leuk, dat is hartstikke interessant werk. De ene keer bij een boer aan het en dan bij een bakkerij. En dan zit we bij een grote fabriek op het dak. En dan zitten we bij een festival. En dan was er evenementenbeleid schroeven. En dan was er de isolatie van hoe ze berekeningen. En het is heel breed, zeg maar. Maar er komt best wel wat theorie bij te zien. Ja, een heel prettig, ja, zeker. Het is wel eigenlijk al geen natuurkunde. Was prettige berekeningen. Ja, je moest een product bijleren in dat opzicht? Ja, moest een prettig bijleren. Want al die berekeningen en dat soort dingen. Nou gaat een prettig bij computers. Maar toen moest echt die berekening dan maar de hand waren. Dus dan moest echt wel een beetje, dat moest je wel eigen meisjes, zeg maar. En dat is van, nou, de MTS had het net, dus in principe, dat had wel MTS net, dat berekening en dat soort dingen. Dus dat was hij zelf wel, aanleren, zeg maar. Maar eerst LTS dus? Ja. Mooi tijd hoor? Ja, ik vond LTS en MTS vond ik nog wel mooi, maar ik vond het hartstikke leuk. Ik heb een leuke groep jongens, zit ik in de klas en ik wil leuke feesten en dat soort dingen. Dus ik ga me er echt heel prima van maken. En ik zeg ook, maar het krijgt net in het zin, denk ik hoor. Ik hier wel matten, ja, maar ik werd eerst goedkeurd, maar ik hier echt geen zin in. En toen ben ik nog een keer West en toen had ik me wat aansteld en dat soort dingen. En toen werd ik gelukkig goedkeurd, want ik hier echt geen zin in. Ik moest eraan denken. Dus ik hier al matten officieel, ja. Ja, mooi man. Ja. Nou, ik ga wat dingen lezen en ik denk misschien een wedstrijdje over Luuthogen had, maar oertrop, hè? Ja, ik dat wie het en dat is het, hè? Ja, ik ga nooit ergens loswijnen. Hast ooit in het toeval of Nee, feit dat wat hoe waar is best eigenlijk? Dat denk ik wel. Ik wijn daar, mijn familie wijn daar en ik wilde er net bij. Nee. Nee.
Ik ben nou een Perlin, mijn vrouw en ik ben verroezen, maar we krijgen moeten naar bouwen komen, maar je hebt nog wel bij Oertrop. Maar ik wil net in Noordwaard waaien, nee, zeker niet. Ja. Ondenkbaar. Ondenkbaar. Ja. Ja. En vrouw is ik Oertrupster. Nee, die komt uit Drachten. Import. Die is import, ja, inderdaad. Maar die wilde er ondertussen niks meer Nee, hè? nee. Wat lukt hij daar ons aan het dorp? Is dat het vertrouwen? Dus hij is met familie wennen, hè? Maar goed, mijn auto kost een heel eind, bij wijze van spreken. Ja, nee, maar goed, de veelste jaren thuis en de kerstmeesken. Nou ja, zo'n festival, best nog met douane, dus dat had ik een enorme binding natuurlijk met het Tuurlijk, dorp. en daarvoor zit bij het voetbal in en die is al je bekend. En dan komt speciaal naar Heerenveen voetbal met een groep, en speciaal naar de kroeg in Oertrop en ja, alles is daar. En dan heb ik net zoveel behoefte om daar bij te zijn. Maar zeker dat wil ik absoluut net. Het mooiste dorp in de hele wereld. Nou, ik weet wel dat het net zo is. Maar nee, er ben in Friesland volle mooie dwarpen, mooi aan het water en dat soort dingen. Het is Diendorp. Het is niet in de warp en Ja. ik wil daar net waaien. En hoop dat de meesten die ik ken, die willen er ook net waaien. Nee. Het is net dat het super hecht is of dat soort dingen, dat valt ook wel bij mij. Maar het is gewoon wel, Maar ik net de klef misschien. nee, dat van mij is het net zo. Tenminste, dat gevoel had ik er net bij. Maar het was veel die daartussen. En ja, waarom zoekt dat volk niet aan? Is bot verhoren door hin of juist dus net? Nou ja, goed, dus juist wel die... Tien verhoren natuurlijk. Het wordt bouwd, er komen oren meestal Ja, bij, dat- mentaliteit verhoren. Ik ging nog maar dezelfde meestal om ons doen, dus dat is of ze net zo bord verhoren. Achter meer wat winkels voortgong en dat soort dingen. Hè. We zitten vlak bij erachter, dus dat is juist wel dat het minder wordt. Dus het warp wordt in die zin wel, rent wel wat waarom. Ze hebben qua winkels en Leefbaarheid, om het zo maar zo te doen. ja, dat denk ik wel, ja. Maar goed, ik vind me dat thuis, dus ik ging er net bij. Wat er gebeurt. Nee, Nee, dus mooi hing je het. ik boer heen. Ja. Ja. Nou ja, dan ben ik 50. Ja, altijd maar nou. Nee, maar dat mag net en dat gaat nooit net gebeurd. Nee. En in de toekomst ik net, ja. Nee, zeker net. Gist mijn vakantie worden er eens horen. Ja, zeker. Ik ga naar een camper. En ik vind het leuk om Europa heen te rijden. Maar ik vind het altijd wel mooi om naar weer tussen te komen. Ja, Ja. ja. Ja, kan ik me me voorstellen. Ja. Goed, praten straks even over Oertrop, Oerrock natuurlijk, hoe die leven. Maar we gaan even naar een band. Ja, misschien mag ik hem ook zeggen een man, want het gaat op drukwerk. Maar het is vooral Harry Slinger, hè? Ja, Harry Slingers. Je loog tegen mij. Vroeger werden wij op Elsingel in Oertrop en het dwarpsfeest wie op een vark en naast dus. Maar dan wie ik al vertolven, dan mocht ik er dan net heen. En dan had ik uit mijn slipkamer aan, had ik Harry Slinger of drukwerk naar je loog tegen mij. En de lampen van de gingen aan en uit op het basgloer, want toen hier staan geen aggregaat en dat soort dingen. En toen dacht ik, dat is wel mooi, want leuke feestmuziek natuurlijk. En ik dacht, dat is toch wel leuk dat het naast die slipkamer aan dat het spelen wordt. En een jaar later komt hij bijna elke buurt op Oerrock. We hebben binnenkort zo'n sponsor, Jon, en dus komt hij dan ook even zijn boekpresentatie van. Hij komt ik bij die hier begrepen. Ja, we gaan hem interviewen over een zijn hele levensverhaal had hij opgeruimd. Ja. Doen we net zo vaak met artiesten van buiten de provincie, maar ik vind Harry Slinger wel een uitzondering eigenlijk. Voor u is bijna Fries. Is dat toevallig zo groeit, met zo'n band en met zijn Harry Slinger, dat hij wat annex bij zo'n festival is? Of Ja, nou, de hij van hier... of had dit grote mensen dat ziet, zijn Boomstra wel heel erg Nee, oké nee, vinden? nee. En de hij van hier van uw bestuursleden, eventueel straks zien hij, minder, die is heel wat fan. En we weer een keer met de collega's aan het opbouwen. Dus wel eens boeken we gewoon Harry een keer voor dat vind ik toch ook wel leuk. Nou, minder helemaal blij. Nou ja, zag we hem boekt. En ja, nou komt hij nog steeds bijna elke keer. Leuk. Ja. Aardig man. Ja, En toen met die corona, toen konden we in Oerrock waren. En toen ben je al die artiesten de wedstrijd, hoe hij gewoon bijwerken. Had er in zijn hoeskamer nog optreden en dat soort dingen. Zodat we dat live uitsturen konden via de computer. Ja, dat is hartstikke leuk dat hij er aan mij werkt. Ja. En met Sinterklaasjournaaltje, ook nog op televisie, die had er zo'n mooi Oerrock-sjaaltje om. Ik denk, ja, de liefde is wel wederzijds volgens mij. ja, maar vaker is het maar niet in. Optreden natuurlijk, het is even kwaad. Ja. Er zijn nog natuurlijk volle meer festivals, maar soms ga je even een klik mee in. Dus Ja. zelfs met dit soort meesken en dit soort optredens dus. Ja, zeker. Deze man die had hem op de Oerrock, dan zit er dan op het tweede podium in de tent, dan zien er wel, ik denk wel 4.000 mensen voor. En die had er de hele tent elke keer weer aan de gang. Dat is mooi om naar te zien. Vind ik leuk. Ja. Ja, en hij wordt een dagje ouder, hè? Ja, zeker. Dus we moeten dan ook bijwijzen. Ja, hij had er nou nog. Ja, Dat klinkt heel dramatisch. Ja. We beginnen draaien. Je loog tegen mij. Inderdaad, drukwerk. Tegen mij, alsof ik een kind was. Geloof dat je dacht dat ik helemaal blind was. Zeg, schat, denk je dat je me aan kan? Zeg, schat, je bent heel wat van plan dan. Je loog tegen Hij is de gast op het Oerrock Festival, maar ik kwam net in Noorderwind. Dan praten we van Oerenmijm, over het boek dat hij schreeuwen had. Ik had hoe Harry Slinger en mij band vaak te vinden op het Oerrock Festival. Dus mij drukwerk en je loog tegen mij. Zit op het listje van mijn gastview. Het Sietse Boonstra, voorzitter van datzelfde Oerrock Festival. Waar had hij nou eigenlijk betocht, Oerrock? Ja, ik weet het. Ik kwam een keer in de voetbal in. En toen gingen Jurjen en Hendrik, die zitten in begin ik, hè, die gingen een beetje betocht.
En ze beginnen een festival beginnen en dat heet Oerak. En doe maar stik mij aan. Nou, ik zeg, weet ik dat. Ik daar wel volle zin in ha. Ja, nee, want toen regelt met voetbal en ik altijd alles, dus doe maar ze wel helpen. Oké, nou prima. Ik zeg, dan doe ik mij. Maar ik zei, waarom Oerak? Ja, ze een beetje waterrak, maar dan in Oertrup en een beetje Oeral. En zo, dan kan we Oerak. Oh, nou prima, leuk, dat een mooie naam. Maar dus staat wat... En het bleef wel hingen, hè? het hingen, ja. Ja. Het dekt net met helemaal de lading. Want het is net echt een rockfestival meer. Nee, daar is gelijk in. Nee. En, maar goed, de naam is net meer verhoord. En die behoefte had ik net, want we minder wel een begrip worden. Ja. Maar we zitten op sociale media nog. Nou, dit is helemaal geen rock. Nee, dat weten wij. Maar ja, we heten hem één keer oerrock. Ja. Dat geef ik denk ik net meer verhoord. Het is al in de name, maar dan iets breder. Ja. Gelukkig wordt dat onbelangrijk. En je programmeren heel breed. Hoe gaat dat bij je, die programmering? Want je er nog als een soort van commissie vastzitten. Of weer er iemand die zei, nou, laat mij maar even gebeuren. Nou, we gaan een muziekcommissie en midden het bestuur, zeg maar. Een aantal bestuur die zich er druk maken. En Jorrit Ekema, het bestuur, die boekt alle bands. En die weet ik wel van, die boek. En dan kan ik die wat goed bijkrijgen. En dus die zwart wel voor leuke pakketjes. Het is toch een beetje handjeklap, hè? Ja, dat is het wel. En dan op een gegeven moment had hij een stuk of 3 varianten had hij maken. En dan geeft ze, nou wat viel leuk. En dan geeft hij een stem. En meestal is het zijn variant in die wordt dat mooi, hè? Ja. Toch wel, hè? Ja, toch wel, ja. Kan je weer op tijd beginnen? Of nou ja, was toch steeds, ik trek wel een beetje intelligent programmeren dus? Dat ik, en op die beginnen. En soms best had oer ik naar die messen, maar oer ik daarna herinner over afspraken van oké, nou die boeken, dan kan we de volgende die er misschien bijkrijgen. Of want er zijn toch boekerskantoren die gewoon product wollen slitten, zeg maar. Ja, is in dat opzicht een voordeel of juist een nadeel dat het relatief begin van het seizoen is van de festivals? Het is maaien. Ja, ik denk dat het wel een voordeel is. Ja. De meeste zitten toch in juni, juli, augustus vaak. Ja, wij hebben net heel veel concurrentie, Taglikmuis. In Hellendoorn, hoe heet het ook maar weer? Dat is Taglikmuis, maar daar hebben we soms ook zelfs over samenwerking mee. Dat we in je band boeken dat we eerst bij ons en dan bij hun op dezelfde dag of andersom. Ja, want wat krijg is dat die boekers beginnen te merken, ik heb 4 woonbieringen en dan mag het zien elkaar opbieren. Ja, dan kan ik douwpap. Nou, dan doen ze meetjes bij ons en jongens bij Oerak of iets verder. Dan kunnen wij er een mooie deal, meisje qua yield. En op zo'n manier gaat het soms wel, zeg maar. Ja. Net altijd, maar op die manier, ja. En we moeten steeds meer bands zijn. Als je vroeger dus maar één hoofdtek, of alleen nog maar Anouk, of alleen nog maar Guus Meeuwis, of zoals alleen maar Agda de Munnik gaan. Maar je komt alles, zeg maar. Dus merk je dat? Want toch is de elke keer in de kwartste het mogelijke tijd is het uitverkocht, hè? Ja, nou ja, de meesten vinden het blijkbaar mooi. Hè. We hebben toch wel eens best om een zo gevarieerd mogelijk programma te deel te zetten. Dat hulpen de meesten. Als bijvoorbeeld bij dat podium het leuk vindt, nou, dan kan je net het podium in. Als de MC-gast is leuk vindt. Dus dat probeer je wel. Maar ja, als je voorverkoop gaat, dan is het programma namelijk nauwelijks bekend. Dus meestal keep je gewoon elkaar zonder dat ze weten wat er komt. Ja. Dus ja. Het Lowlands effect, hè? Ja, ze vertrouwen erop dat het goed komt. Ja, nou, het komt ook een keer goed. Ja, het komt goed. Ja, zeker. Maar wat is toch spannend, maar die hele COVID-periode? Ik bedoel, het kon net trok in. Ja, dat is zeker spannend. Ja. Lijn contracten, was hij een bom met in het publiek, bom met vrijwilligers. Ja. Ja, daar kwam toch even een keiharde knal in, hè? Ja, zeker. We hebben hier natuurlijk in al die jaren reserves opgebouwd. Dus dat had ik maar die heel kosten, zeg maar. Maar we konden met alle bands die we boekten hier voordat hier, konden we zeggen, nou, kom maar volgend jaar. Dat we dachten dat dus nog een jaar later, maar goed. Dus daar hier sommige mensen, die worden ondertussen bekender. Hier hebben dus een goede prijs mee, maar sommigen hier wat duur en die worden wat onbekender. Dus gemiddeld wij kwam dat wel goed. En de kaarten hebben we gewoon zijn niet bloedstingen tot het hier daarna. En die ben dus nog niet verlengd. Dus zat die meesten gewoon, daar heb ik helemaal geen klachten van. Of meesten die hun kaarten niet leveren. Is het toch spannend, West? In die zin dat je hem toch een bleekje dit maar net nog langer door in. Nou, dat op een gegeven moment contract toch uit de bocht erin. Ja, dat zij stond een beetje in ieder geval. Maar hoe langer het wordt. Ja, natuurlijk dat hier net zien niet worden. Maar nee, logisch. Nee. Maar het spannende weer van, omdat we die bands al geboekt hier en deels ik al betalen hier. Van hoe komt het met die contract? Ben je nou heel kwijt? Of kennen we maar die band? Maar die bands, die denk ik aan natuurlijk ons natuurlijk. Dus die gooien de knuppel ik en die onderhak. Nee, toch de paniek en oor kan wel groot. Ja, zeker. Want wij denken altijd leuk in die bands dat het maar voor jou op persoon bent. Er zit vaak hele bedrijven achter. Ja, ik denk dat die meer stress van hadden dan wij. En door die stress keek ik wel eens een keer de poort stevig vasthouden. Maar dat zijn hoe bijvoorbeeld organisaties als Oerok bewijs. Ja, dat is net gebeurd. Nee, maar je kan een botsing van belangen krijgen. Ja, maar dat ging heel best. Ja. En we hebben dus leveranciers van de wat tentenbedrijven en die zitten er zelf ook wat raar voor. Nou ja, en jacht en PA. Ja, en daar heb ik wel afspraken gemaakt van we willen hem eventueel wel
ik al net terug uit onze service wat die al die aan zodat die hem ook verder kennen en dat je hem dan dat we dan combineren met kwarting krijgen, zodat wij een beetje hoe rein houden kunnen, zeg maar. Hast dat leerd proberen om zo een beetje te wheelen en te dealen? Ja, ik weet dat is het een beetje erin. Dat is een beetje onze organisatie. Wij vinden we door een machine aan en dan maar ik machine aan roteert, ik al iets slechter, zeg maar. Ja, dus net snoeihut. Nee, juist net. Je meestelijke gezicht tonen. Ja, vind ik wel. Ik denk wel dat het effect dan had. Dat misschien de reden is dat mensen ook graag bij ons komen. Ja. Denk ik. Wij zijn gewoon heel relaxed, zeg maar. En dat ze wat willen. En dan maar dat merk je eraan komen. Of dan maar dat in de kleikamer. Of de elektrische auto moet opladen worden. Weet ik van. Dan regelen we dat gewoon. Ja, correct. Ja, gewoon geen doel. Ja. Dus nee. Geen blauwe M&M's. Martin, je hebt heel een blauwe net. Dat kan je niks schelen. Ja, nou, voor mensen die denken, hard door, dat is een soort gimmick in de muziekwereld. Ooit weer een band in die alleen blauwe M&M's. Nou, en er is dus al een podcastserie over de blauwe M&M's. Voor rock'n'roll verhalen achter de schermen. Nou, ik weet mijn woord ook kregen we soms echt behoorlijke listen van verzoeken inderdaad. Dat zijn dan de internationale acts, maar... Dat had ik alleen nog de tekens die contracten, dus dan tekens daar ik voor. Dus dan was ik zwaar dat het goed is. Ja. Wij hebben ons gehaald, als je het een fles melk, dan komt er net een pak melk, dan komt er een fles melk. Dus we doen er echt, daar heb ik een speciaal team voor. Ja. En die doen niks als alles terug spitten en zwaar dat alles precies goed komt. Dus nee, dat gaat er dan ik bij. Ja. Ja, want zo'n festival had een beetje twee gezichten natuurlijk. Hier kun je hem toch vanuit de liefhebberij, vanuit het dorp, het is hobby voor deels. Hoe professioneel, hè? Maar je moet een leuke dag hebben, een leuk weekend, et cetera, et cetera. Maar aan de andere kant, het gaat ook om een hele proteïeld, een hele prote belangen, met stevige contracten, met professionals. Ja. Dat is de andere kant, hè? Ja, maar wij zijn in principe door vrijwillig, maar vinden wij professionals. Wij hebben gewoon echt een serieuze organisatie in, wat bijna wel een bedroen in elkaar, zeg maar. Ja. En we hebben wat 1000 vrijwilligers. Nou, alleen om dat al te regelen is een beul vol werk. Nou, we hebben zelf een computersysteem ervoor ontwikkelen om die vrijwilligers maar goed aan te schroeven, zeg maar. En we gaan nog een aantal commissies hebben we daaronder lezen. En dat is gewoon een bedrijf, zeg maar. We gaan een commissie die sponsors binnenhelt en zorgen dat die tevreden doen. We gaan een green team die zorgt dat we aansluiten worden op zonnepanelen in plaats van aggregaten. En we hebben, ja, maar je hebt vorige editie weer helemaal green, toch? Of net? Nee, of deze? Verleden jaar ben je bezig geweest om dat te testen, maar die accu's. Dat is slaggen? Ja, dat is slaggen. En nu hebben we dus, de Joer trouwens maar begonnen, hadden ze die aansluiting maken op het zonnepark. Zodat we gewone stroom van het zonnepark krijgen en daar de accu's maar vullen. En dan had de Green Team in de rekening Westen die zei, nou, als zulke dikke accu's dan gaan we precies kunnen afstromen dat we de hele jongen trokken kennen. We hadden wel een paar jaar in de biest in van mocht de berekening net kloppen. Ik zoek toch voor de zekerheid weer achter de hoorn. Maar Sammy vertelt dat ze net nog worden minnen. Nee, correct. Nee, maar bij de 7 dan sorry, zei ze dan. Ja. En maar dan ben je in principe helemaal green. Ja. Ja, je gaat natuurlijk vrachtwijn daar rond erin en een kraan. Ja, dat wordt steeds meer elektrisch. Ja, die wil ik steeds meer. Dat is nog net helemaal hoor, maar dat gaat ik steeds meer die kant op. Ja. Dus wij zijn er zo van bewust van. We voldoen wel aan die areas berekening, aan die stikstofnormen. Ik met al die aggregaten die we hier. Maar er komt een moment, dan wordt het nog strenger en nog strenger. En dan wil ik graag gewoon voorwijzen dat wij gewoon vallen kunnen hebben. Dus dat wij gewoon lekker terug in kennen, zonder dat we er stress om maken. Nou scheelt het per gemeente, weet ik. Maar als je naar Smellingen, hoe dik binnen pakken west voldaan mast in Wurg. De juiste hele wisselende reactie uit de evenementenwereld. Hè? Van hier zei nou, het valt boven het aan. Het is haast net meer te doen om in dit geval een festival te organiseren. Daar was het gewoon voorwijzen. Er was net oude was je werd helemaal komen. Dan was ik gewoon zelf voor diezelf al weten van dit komt, dat komt. En ze kijken maar die zonnepaneel. Dat we absoluut wist dat het ooit niet komen keer. Dan kan best wel was dat het op die oude komt en dat het op het laatste moment was. Maar wij waren gewoon dat we van tevoren al die dingen regelen. Ja. En dat is mijn vergunning en extra. Tuurlijk, het is wel zo'n pak vergunningen, maar hulp is kopie van verleden nier. En dat groeit langzaam een beetje. Maar als dat een keer doen was, dan komt het brood op de oude. Ja. Is de les in het bord verloren wat dat betreft of net? Nee. Wordt het ingewikkeld met veiligheid en nou ja, we hadden nou bijvoorbeeld hoe de vergreening, maar er zijn hele pro elementen in zo'n festival, weet je wel onverdwaan had. Hè? Ja, die ben er wel. Alleen er wordt elke keer een beetje meer, maar het is net zo dat nou een keer voor jou eens volle worden is. Nee, dat is net zo. Nee. En wij zijn goed met onze gemeente. En die helpen zich oorlog in Wetmaat. En maar ja, die stikstofnorm gaat dan via de provincie. Ja. Maar als maar gewoon zwaar is, dat zelf er bovenop zit. Dat zelf iets best door rast. En dan kan ik reageren.
Maar als een weekend van tevoren vooral je voldongen feit komt ze te staan die is net meer oplossen kan. Ja, maar dan had het zelf ook een goal in, denk ik. Dan ben je geen goede organisator. Nee, toch? denk ik Dat een weekend van tevoren, maar het eigenlijk alles roen had, toch? Of net? Dat liep het mij wel, ja. Ja, Dat liep het mij wel. Wanneer is voor jou een goed festival West? Dat is eigenlijk niks te doen als die dagen nog Ja, net. ja. Dat is een beetje de stelling vaak, hè? Dat is ja, dan is alles mooi in de macht. Hè? Ja. Dat er helemaal geen gekke dingen gebeuren. En het ook ben gebeurt dat best vaak. Ja. We hadden net heel vaak stressdingen of we hadden alles goed regelen en goede vangnetten hebben we ingebouwd. Ja. En dat gaat eigenlijk best wel vaak van een lijn dakje. Ja. Dan kun je misschien mooi naar de muziek daar. Alhoewel, dat komt vaak ook net door. Daar komen we Nee, straks nog even over te spreken. De zijslijn, de Dijk is voor u eigenlijk best wel een belangrijke band geweest. Omdat we daar een prima deal mee sluiten konden. Bij eigenlijk misschien wel de eerste editie eigenlijk van het huidige Hoerok, mag ik het zo zeggen. Klopt. De grappige overeenkomst dat op het eerste Waterrock Festival de Dijk extien. Oké, dat is leuk. Dus die connectie kunnen we bij deze wel even lezen. Straks het verhaal van de Dijk. En Hoerok nog even met mijn gast van Joert. Maar eerst maar even, prachtig nummer vind ik zo weg. Niemand in de stad. Er is niemand in de stad. Niemand in de stad. En Robbie is vertrokken. Want Robbie die staat stuk. De Dijk en niemand in de stad. Dijk is intussen stoppen. De haatrolspeler van de band Huub van der Lubbe doet zich volgens mij musicals. Maar het weer heel belangrijk voor het ontstaan van het festival. We hebben een gast heel erg aan niks, maar is Sietse Boonstra natuurlijk het Oerrock Festival. De line-up is weer roen. Wat mij opvoel, wat nam. Ongelooflijk. Ja, een prut, hè? Oh. Ja. Van Akda de Munnik tot Guus Meeuwis. Dat is van Nederlandse begrip, maar dat de grote producties Ja, natuurlijk. Anouk er nog bij. Anouk er nog bij. Raccoon. Ja goed, nog volle meer. En Ik put even een beetje met waterervaring en herinnering. Ik weet met Iron Maiden dat soort extra kwamen. De Trijfjouw trailers het violt op. ja. Hoe zit dat met dit soort acts? Komt Guus Meeuwis met 12 trailers en moet hij alles verbouwen? Of passen dat soort bands zich redelijk aan een Jim Festival? Ja, het grootste deel bloed steen op het podium zat is. En we bouwen het een beetje op voor de grootste band. Op die dag. Maar het is ook wel zo dat het ombouwd worden tussen de optredens terug. En we gaan bij het hoofdpodium de ken trails tegelijk aan staan. En bij die oren 12 of 1. En dan moet we heen weer in worden. Ja. Dus het is wel een hele logistieke happening, de backstage. Ja, Ja, want vertel eens even van we gaan hier komen we ook maar één headliner. Wie het Bocleer. Ja. Je hebt eigenlijk meerdere headliners op hetzelfde podium op hetzelfde dag. klopt. Ja, dat lijkt me technisch ook wel weer een uitdaging. Ja, zeker. We gaan weer, Jan is bestuurslid, dat is zijn taak om dat te regelen. En die had er ook nog een team voor. En die steekt hem terug in om dat al je veilig goed te krijgen. Zodat het al je feilloos rent, zeg maar. Ja, wat binnen de nieuwe trends op festivalgebied nou eigenlijk? Want vroeger weer het podium, een patattent, biertent en een paar bandjes. Festivals bevallen meer dagen dan je beleven maten. Ja. Maar een speciaal podium hier, een speciaal podium daar, relaxed roomtes, weet ik veel. Hoe vier je hem daarin? Ja, we beginnen wel een beetje in maar net op boord. We willen wel eens eigen identiteit een beetje Doet houden. een beetje old school, mag ik het zo Ja, zeggen? eigenlijk wel. We hebben wel een stukje strand, best een cocktail, KPK's en dat soort dingen. Nou ja, dat soort De dingen. intenties binnen echt vol meer uitgebreid dan dat vroeger weer. En alleen een patat en hamburgers, kist ik dat mee Ja, opkomen? Dus ik hier vroeger het principe van als patat, KPK's en cola en bier is in principe voldoende. Ja. Daar komt het dus net in. Nee. Dat is wel duidelijk. Maar het is net zo dat we dus daar helemaal in hoe de kop beginnen. We bedoelen wel, ons basisproduct steeds maar is muziek en dat mag ik ze bedoelen. Ja. Dus daar de pose wel heel mooi maken. De inrichting van het terrein wordt volle mooier dan het weer. Ja. En er worden wel dingen natuurlijk in volle mooier maken. Daar heb ik een speciale terreincommissie voor om dat super mooi te maken. Hoeveel stress ga je maar als het terreinachtig waar is van tevoren? Nou, vroeger heel vol, maar verleden jaar of die ervoor toen rijden het best wel bord. En toen hier we de hoogste omzet ever. Dus die stress is bij mij er een beetje jou. Maar een field gaat wel kapot dan, denk ik, hè? Ja, dat is dan zo, ja. Ja, maar gewoon Ja, lekker in de drek en de blubber. Ja, ja. Poncho's uitdelen. Uw trein is, een Perelin is dat helemaal, als een voetbalveld maken, helemaal roon. Alle groepen men eruit. Maar dus hoofdsponsor, de gebroeders Algra, maar ik best wel een steeds. Die binnen op, hun bedrijf is een stap, die binnen op persoonlijke titel ben ze nog steeds hoofdsponsor. En die zorgen dat de trein er helemaal vlak bij leidt. En dat werd er in het houden. Het is een biljartrijk, dus dikke drek
gaan wij eigenlijk net. Is dat ook het voordeel van zo'n dorp, dat het zo'n festival de trots is, dat mensen gruts binnen op dat festival Ja, zoals deze drie broers, die me vroeger als hoofdsponsor en die hebben hun bedrijf van die, maar we blijven wel hoofdsponsor. Ja? Dan blijven we persoonlijk, we zijn nog steeds gebroeders en we hieten nog steeds aan en die komen naar elkaar aan en ze komen binnen de hele week best er aan het reden, alles perfecte maatje. Ja, dat is natuurlijk mooi. Ik denk dat dat nergens oors had. Ja. Dat lukt niet midden in jou vermoedelijk net. En ik denk alle leeftijden wat deel komt, hè? Ja, als het juist waar komt te helpen met opbouwen. Dan komt iemand van hier of 20 en die neemt zijn broerke van 16 met mij. En 2 jaar later komt die zijn broerke met mij als zijn vriendje. En het is een heel breed palet aan mensen waar het komt opbouwen. Is het publiek trorient voor? Ik bedoel, drank- en drugsgebruik is de drempel daarvoor is volgens mij een stuk leger worden nog weer als 10, 15, 20 jaar verlien. Merk je hem dat op zo'n festival? Maak je hem daar oren regels van betekenen? Of valt het juist wel wat taal bij zo'n... Ja, wij hadden Het plaatselijk festival is net meer natuurlijk, hè? Daar is de grut voor. Nee, natuurlijk. We weten wel wat er speelt in de wereld. En weet ik wel dat drugsgebruik op dit moment wat heftiger is dan een Perelin. Nou, vooral onder de jonge jeugd. Ja, onder de jonge jeugd. En die krijg ik binnen. Ja, maar wij weten wel waar er in deelt en dat soort dingen. En we hebben wel een zero-tolerance-beleid. Als we door en we struikenikken, dan komt er geen weer op. Nee, precies. En, maar hing het dorpsfeestgevoel dan toch nog wel wat op de Oerok Festival? ja, vind ik wel. Want 50.000 mensen nog een week en dat ben je probleem. Ja, dat ben ik wel mee. Maar ik denk dat het dorpsfeestgevoel meer zit bij ons in de weken van tevoren. Als het opbouwen is en ons vrijwilligerstent, daar zit al 2000 liter tank bier zit erachter. En daar zitten we elke jaar in principe al feest te vieren. En eigenlijk is die opbouwweken en het oproepen, dat is eigenlijk al een soort dorpsfeest. Als je zoveel mensen naar binnen, het hele dorp is daar. Dat is eigenlijk het dorpsfeest. Ik heb je voorstellen voor Dijk dat de kick is. Ja, dat is natuurlijk, dat is leuk. En die jongens van tevoren, dan hebben we ook wel een bandje voor iedereen en dat soort dingen. Dat we een gezellige dag van meidje. En, maar dat is het dorpsfestival. Op het trein, het is echt wel een festival en het is wel een geoliede machine, zeg maar. Ja. En ik denk als de ultra is, ja, dan komt net een productbekend met je in. Want de meesten zijn al jaar achter de bar of die helpen in het Hey, maar stroomteam. beveiliging in het dorp oorslaan, joh. Ja. En wanneer neemt zo'n 2 weken vrij, zei iets? Dat soort dagen of net? Nee, ik juist dan een beetje trouwwerken. Want alles had ik dan een beetje in de macht. En dan de week van de Oren ben ik natuurlijk wel vrij. Maar als je het terrein opbouwen, dan hebben we al een teams die het hartstikke leuk vinden om te doen. En ja, wij steken er best, als bestuur zijn er best wel heel veel. Met de hele hier met waanden. Ja, dat kost best een de vrije tijd. Dus dan vind ik wel fijn om dan... mijn oor als het opbouwen is gewoon, dan ging ik daar gewoon aan het werk. En dan ben ik de jongens zo. En dan die week zelf, dan neem ik dan wel vrij. Maar het oproemen, dan vind ik helemaal strikt wijzen. Maar ik ging er net 3 weken om. En dan ben ik nog die dat wel heel leuk... Of ja, ik zou het wel leuk vinden. Maar op een gegeven moment hoort het hier een beetje op, is dat? Ja. Dit is best nog hier met trok in worst, kist. Ja, Of zoals er elke keer wat naar thuis je show wel eens even of zo. Nee, zeker niet. Ik vind wel, ik vind wel perfect regelen wijzen. Maar al je gewoon kloppen. En dan vind ik dat leuk om te doen. Ik als voorzitter? Ja, zeker. Ja, ik ben hartstikke rustig om daar vastzitten van de wijze. Als je hoeveel mensen dat aan mij werken. Nou ja, maar het is wel verantwoordelijkheid. Hè? Zeker. Best wordt degene die, nou ja, het gezicht was van zo'n festival. Ja, in goed. bestuurlijk opzicht in ieder geval. Ja, misschien wel, maar ik vind dat we dat toch wel met z'n allen mennen. En ik vind ik wel van iedereen, oren bestuursleden had ik, maar ik alle meesten niet te komen te helpen. Iedereen viel zich wel heel verantwoordelijk voor. Ja. Dus het is net zo dat wij als bestuur meestal de massieke dragen, juist net, helemaal net. Nee, iedereen doet zijn best. Relax. Iedereen viel zich verantwoordelijk ervoor, dus dat is wel mooi. Ja. Welk bandje is het voor het liefst? Ja. Welke act je stuurt dit keer? Ja, maar goed, dat is een beetje surf. Maar ik vind die Jimi Hendrix strepen, dat is het meeste uit. Dat is al even nog hier staan. Ja, dat vind ik dan, dat van al die muziek, dat is mijn favoriete muziek. Ja. Maar hoop je dat ik dan krijg op dat maar in tiert om te zien. Maar dat vind ik dan het leukste, zeg maar. Ja, het is alles met rennen. Ja. Maar heel veel tot netwerken, misschien wel oorlog even zien, denk ik. Ja, we hadden al die rondleiding, de gemeente komt deel en dan komt die gemeente in van de andere gemeente mij. En dan komt de veiligheidsregio, die wilden even zien, dit en dat. En er zijn altijd wel mensen die rondleiden maar. En mijn taak is ik om een vrijwilligers te ontvangen en dan een toespraakje te horen, dat soort dingen. En dan komt een groep in, als er een mens speelt, ja, dan kerst dat even in het zien, zeg maar. Ja. En dus Sandai wist wel leeftijd, maar dat vleert dan om. Ja. Maar dat vind ik slim. Maar als je de eerste bent op straat is, dan haast altijd in de macht. Die zie ik sowieso altijd wel. Ja. En dan doe ik stiekem alvast een bier, dat bier ik maar dat haast wel kennen. Dat is de eerste pas dan, denk ik. Ja, eigenlijk wel, ja. Ja, maar dat compenseren we de rest van het hier echt ruimschoots. Voor het Gustpad een Nederlandse line-up. Ja. Hoe lang kind dat nog? Je was al zei, één keer een uitstap komen UB40, die mensen uit mijn Holland. Misschien gaan we wel meer horen, hè? Maar wordt het internationaal de komende jaren, denk je? Of hij hem nog genoeg opties? Of Kim gewoon elke keer wel
toch een beetje met dezelfde top Nederlandse naam moeten komen? Ja, we willen het wel graag, maar het moet wel... Maar die top is wel snel, hè? dat zeker. Maar we willen wel graag een buitenlandse band hebben. Maar het moet wel iets zijn wat ik de prijs-kwaliteitsverhouding wel een beetje... Ja, zo'n UB40 komt me wel voorstellen. Dat past wel bij je. Ja, dat kunnen we betalen. En dat past ik bij het festival. Maar ja, als ik bedoel, zo'n Ed Sheeran of zo, ik weet niet veel wat. Die kunnen we nooit betalen. Nee, Stones, ondenkbaar. Dat kan het. En dat zullen we wel willen. Maar ja, dat kunnen we gewoon niet betalen. En dan kan als er een buitenlandse band boeken, maar als die ooit een keer Ian Hetman had in 1984... En vertel die dat ik ze ook krijg, ja, dan is het natuurlijk handiger om dan aan op te nemen. Ja. Maar als we iets krijgen en we erin ergens aan, dan willen we dat ook graag hebben. Bij dit hier ben we bezig geweest om de band live dan te krijgen. Want dat slagen dan op lijst net. Dus als het lukt, dan willen we dat wel. Het mag even zo uitkomen. Het mag even zo uitkomen. Ja. Maar we beginnen dus net... We beginnen net €100.000 voor u aan als ik net uitken. Nee. We zijn wel in die zin wel heel commercieel ingesteld. We het maar wel uitkennen al hier. Ja, maar we zitten Mick Jagger toch nog eens een keer van de door. Je weet me nooit. Die mij binnenkomen, ja. Ja, zeker. Ja, ik denk dat Sietse Monster dan wel stil wie jou, net. Ja. Ik denk dan bestaat gauw stil, maar... Nee, dat is zo mooi weer. Maar ja, heel realistisch, jongen. Ik denk net dat het gebeurt. Leef dat maar net wat. Nee. Ja, genieten dus. Ja. En de show is er al bijna uit, denk ik. Tuurlijk, ja, nee, tuurlijk. En whatever happens, al is het meer waar, het feest is er net minder om, denk ik. Ik ga natuurlijk vol jou dat het mooi waar is. Ja. Goed. Ja, de volgende en de laatste plaat komt van Bruce Springsteen. Dat is echt wel zo'n verhaal. Ja, dat is niet te doen voor zo'n festival als Oerok. Had je hem live zien of ja, ik ben toen in Nijmegen geweest. En die man, die begint te spelen. Die speelde gewoon 3 uur lang. Dat is fantastisch. Ja. En bijna alle nummers die kerst. Dat vond ik misschien ook het allermooiste concert dat ik ooit geweest ben. Van Bruce Springsteen. Ja, absoluut. Ja. En wij hadden dan, die komt uit 20, ik weet niet meer hoe het heet, hij was... als tribute van hem, die is ik hartstikke goed. En we hadden een keer die vroeger zanger van Direct weer. Die doet ook een Bruce Springsteen trip, ik hartstikke goed. Dus ja, wij maar de tributes redden. Ja. Dat vind ik leuk, hè? Ja, toch? Ja, ik doe het altijd met de broers van. Ik heb de broer van Mick Jagger hier gewoon. Oké. En de broer van Johnny Cash. Dus dan kom ik net volle verder dan. Voor het mooiste weerst zitten. Alvast succes met komende Oerok en de Oerok en de Nij. We hopen dat er net best een smarrige COVID-periode komt. Want dat is niet leuk voor niemand. Nee, zeker niet. En mocht Bruce alles komen op de Stones, dan... die. De bel is ja, zeker. Dank je wel, jongen. Hey, doe ik bedankt.